Wat kan het implementeren van software betekenen voor het functioneren en de veiligheid van je auto? Wat houdt chiptuning precies in? Wij zijn gespecialiseerd in het optimaliseren van software in motorvoertuigen. En wij proberen om betere resultaten uit de software te halen dan fabrikanten kunnen doen. Een veel voorkomende factor voor het verhogen van het vermogen zijn de omstandigheden waaronder een klant zijn auto wil gebruiken. Dat is bijvoorbeeld bij het trekken van een caravan of een zware bestelbus die de bergen in moet. Wij proberen hierop een aanpassing te maken. Ons klantenbestand is heel erg breed. Wij leveren aan autoliefhebbers welke de auto geoptimaliseerd willen hebben omdat ze te weinig rijplezier hebben. Tevens hebben wij veel ondernemers welke bedrijfsmatig voertuigen inzetten die een stuk zuiniger mogen zijn. En leveren wij complete oplossingen voor wagenparkbeheerders en andere garagebedrijven om tuningen en softwareoptimalisaties toe te kunnen passen. Wij krijgen vaak de vraag hoe het kan dat een auto na softwareoptimalisatie, dus na het verhogen van het vermogen, zuiniger gaat lopen. Dit is te wijten aan een verbeterde lucht-brandstofverhouding en specifiek afstellen naar klantwens en gebruik. Een veelgehoord cliché van chiptuning is natuurlijk dat het slecht is voor de auto en dat je hem zwaarder belast. Een belangrijke factor is daarbij hoe de auto geprogrammeerd is. Wordt daarbij alle facetten gerespecteerd en wordt er rekening gehouden met de mechanische belasting welke aan een auto gevraagd wordt, dan hoeft dit niet schadelijk te zijn en beperkt dit ook geen levensduur van de auto. Wanneer een klant zijn auto aanbiedt voor een softwareoptimalisatie, controleren wij altijd eerst of de auto goed is. Dit doen wij door middel van het foutcodegeheugen te controleren en door middel van proefritten of vermogensmetingen voor een tuning. De vermogensmetingen doen wij in eigen huis op een vermogenstestbank. Deze geeft ons de mogelijkheid om het vermogen voor en na een tuning te controleren. Belangrijker nog is om veilige rijomstandigheden te creëren om een auto onder diverse echt zware belastingen te kunnen monitoren.